We hebben als predikanten, als voorgangers, als dominees, als rabbi, hebben we onze zorgen geuit over de veranderingen in de maatschappij. Dus het maatschappelijke vlak. We zijn verantwoordelijk voor het geestelijk welzijn op Aruba. Maar het geestelijk welzijn gaat ook heel vaak samen met het sociale welzijn. We hebben gedacht aan de We hebben gedacht aan de armoede die er op Aruba is. E pobreza ta hopi grandi en eta mishi differente area nan di nos vida. Dus de armoede hebben we aangeraakt. We hebben aangeraakt het belang van het onderwijs in de scholen. Want ook het onderwijs in de scholen, daar zien we een verharding en een verandering. Wat wordt er aan onze kinderen geleerd als ouders thuis hun best doen om steeds hun kinderen te beschermen voor bepaalde dingen van de maatschappij en van de wereld? Hoe kunnen ze dat ook volhouden op de scholen? En als er in de klaslokalen andere informatie en andere waarden en normen worden gepresenteerd. Als het bijvoorbeeld gaat over seksualiteit en seksen en geaardheid. We hebben genoemd de onderste laag van de maatschappij. Dus de mensen die het minst verdienen. Dat ze zo hard moeten werken en eigenlijk geen tijd hebben om hun gezin op te voeden. Omdat ze gewoon 2 banen werken. En geen eigen huis kunnen betalen. Dus in die zin allerlei moeite hebben. En als dan ook nog eens alle sociale activiteiten van zo'n doelgroep worden weggenomen. Als de stranden worden gesloten voor het publiek en worden weggegeven aan bijvoorbeeld de grote hotels. Dan is dat een zorg die we hebben. Niet zozeer dat het gaat om de stranden, maar om de tijd die je als gezin samen kunt doorbrengen in de natuur. Parki Arikok is onbetaalbaar geworden. Dat zijn natuurlijk maar kleine dingen, maar ze zijn een schakeltje in de grotere dingen. We hebben ook gesproken over de scheiding tussen kerk en staat. Dat we in een maatschappij als die van ons altijd de mogelijkheid moeten kunnen blijven houden om ons geloof en de waarde van ons geloof te kunnen blijven uiten. We zijn als kerk, als gelovigen, als christen, hetzij als kerk, hetzij als individu, als volgeling van de Heer Jezus, zijn we natuurlijk wel het geweten van de maatschappij. Dat betekent niet dat de maatschappij hetzelfde moet denken als ons, dat kunnen we nooit verwachten. Maar de kloof is zo groot geworden door de polarisatie, ook hier op Aruba.